Dankeschön. Mijn naam is Bert Hoving en ik ben schipper van het rondvaartschip de Festijn. Wij liggen hier in Breskens. Mijn broer die kwam altijd al uit recreatie en het toerisme. Ik heb zelf ook nog in het toerisme gezeten. Vroeger in de Braakman, in de jachthaven en alles. Dat beviel ons wel. En toch de scheepvaartachtergrond, daar had ik dus ook nog wel zin in. En we hebben op een gegeven moment een schip gekocht. Toen zijn we begonnen met de sportvisserij en later hebben we er allemaal dingen omheen bedacht. Zoals rondvaarten of sleepnetvisserij of bezoeken aan de zandplaten. En wat kunnen de mensen zoal zien als ze meevaren? Veel natuur. Er is een prachtig gebied hier, de Hoge Platen. Zeehonden, vogels, maar ook straks de rondvaart in de haven is ook altijd leuk. Vindt u het leuk om dit werk te doen? Ja, nog steeds leuk. Vaak wel erg druk, net zoals vandaag ook, een hele drukke dag. Maar ja, veel voldoening. En anders zou ik het niet langer dan 20 jaar volhouden. Ik ben Christian Verwaaien. Ik kom uit Duitsland en woon in Keulen en ben op vakantie hier in Nederland. En waarom bent u meegegaan met deze rondvaart? Omdat we hebben 2 kinderen en die willen graag een beetje zeehondjes kijken en ook vogels. Dus we dachten dat het een leuk idee was met de boot te gaan. Erzähl mal, was hast du gesehen? Lehrer, Und? Was noch? Vögel? Vögel, Und was schön hier? ja. Ja.